De eerste wereldkrieg die begon eind juli 1914. Nou, 100 jaar later weten we er eens nog net zo heel vol van. En dus jaren we al die verhalen over een vrede oorlog. Maar we zijn een beetje te verontschuldigen. We merken hier in Friesland net zo heel vol van dat het oorlog weer. En dus zijn deze drie man, Ritske Mut, Sietse de Graaf en Kees Bangma, dwaanden om de verhalen over die wereldoorlog op te tekenen. Motivatie nieuwsgierigers. Wat mij het eerste opviel is dat die Eerste Wereldoorlog een skiering vormt tussen de 19e eeuw en de 20e eeuw. Dat net de 19e eeuw ophoudt in 1900, maar dat terugroept. En ja, toen daar is denk ik mijn belangstelling voor skiernis in het algemeen ook wel terugwekt. Toen ik in de eerste klas van middelbare school ziet, ik een klasgenootje die heel nodig, dus die wil graag een paar boeken aan mij verkeerd. En er zit één boek bij het over de Eerste Wereldoorlog, de grote wereldbrand of zoiets ziet dat. Dus ik van Rijksdaal, daar heb ik toen die boeken van hem gekocht. Ik ging over de Zuid-Afrikaanse boerenoorlog. En die heb ik gelezen en ik vond het zo interessant. Dus ben ik daar verder mee gegaan. Dus ik heb er gewoon meer boeken gekocht erover. En ja, dan ga je er dus heen. Nou, mijn verhaal is een beetje oorzaak deze twee man. Ze hebben mij op sleeptouw namen, om het zo maar te zeggen. Ik ben een gemiddelde Nederlander en ik wist er helemaal niks van. En op een gegeven moment kom je waarom van vakantie en dan zie je al die begraafplakken. En toen zei ik van, goh, zullen we daar eens heen? Het is Ritske en Sietse. Nou, dat hebben we dien. En toen ben ik geïnteresseerd raken. En er kwam een tweede dimensie bij. Toen ik een paar jaar later, vlakbij mijn huis in Dokkum, het graf ontdekte van een Belgische militair uit de Eerste Wereldoorlog. In Dokkum, op een oude begraafplaats. En dat vond ik zo nuver. Toen begon mijn archiefonderzoek van hoe die man daar te lonen kwam. Nou, die Belgische soldaten die vlechten dadelijk al uit België wij, doet de Duitsers daar in augustus 1914 binnenvoeren. 3000 van die Belgen die kwamen in Gasteland te lonen. En daarover waar, no 1 augustus, rond 100 jaar later, een uitstalling openen in Marrenkliff in Oudemarm. Het wie eigenlijk soort gevangenen. Het weer gevangenen, ja. Ja, maar ze is hier mooi vrij op alweer. Ze hier wel de ruimte. Ja. Gastelon ging ze afsluiten, de Zonnebregen. En binnen dat moment mochten ze vrij bewegen. Oké, dus zo'n Breien was aan een sleet en enzovoort. Ja. Daar wie een wachtpost. Daar weer een wachtposten de Bregen mee en men kon er in principe niet uit. Eigenlijk is dit de allereerste foto. Dit is de eerste foto. Ja. Ja, dat is waarschijnlijk genomen bij het spitaal op Harig. En de allereerste vluchtelingen zitten in tenten. Tenten bij particulieren, zoals ik direct zei. En het provisorisch, daar bovenste op 11 bergen. Dat is weer provisorisch. En in de loop van de winter zijn die tenten dus afbrutsen. En deze ergens in de kampen. Deze in kampen terug te komen. Ja. Okay. Waarom besteed je hem hier omdenken aan 100 jaar later? Gaat die Belgen een indruk maken op de bevolking? Ja, ik denk het wel. Zo'n de belangstelling die wij nou hebben, het er altijd leeft. De Belgen, het Belgenkamp, daar wordt altijd nog op praten. Zelfs in de derde generatie van de mensen die het zelf niet meemaken, die praten daar over. En die weten dat in de familie Belgen best binnen. Dus in Jan Bleun. Ja. Meer hadden ze net meelid. Nee. En maar had het toch indruk maken? Het toch wel indruk maken. Ja. Het hier wat verloren? Nou ja, het had je wel wat verloren. We zijn het voetbal hierin gebracht. Oké. Het voetbal op snijden. Ja. Sowieso het voetbal. De Gastelandse voetbalclubs zijn naar aanleiding hiervan oprichten. Oké, er kwam leven in de Er brouwerij. kwam leven in de brouwerij. Ja, het weer toch een slagvolk, wat vrijer. Hij is trouwd met een Balkster Famke. En, Die heet ik Groenewoud. Die heet Groenewold, ja. Ja. Het is een familie van mij. Ja, hè? Ja. En die man is hier Jan Bleun, die had hier nering en die... Hij had een kruidenierswinkeltje van zijn schoonouders ondernomen. En tot jongetje 70 hebben ze dat daar houden. Dan ben er een soort met 3000 meest meer in Iens in Gasteland. Ja.
Wordt het leven voor de gastenlanders dan ik oors? Het zou moeilijker geweest wezen, want je moest dus wel hetzelfde eten delen maar de Belgen. En de leveranciers uit de omkringen, die hebben natuurlijk wel wat voordeel van hand. De ondernemers, hè? De ondernemers, ja, een slachter uit Snitsbeentje inkomen die hier leverde. Een koopman uit Lemmer die hier een feest scheuren hier bij Hotel Jans. Dus ja, die verdienen er wel aan. Het grootste euvel weer de verveling. Ja, ze mochten niks van, Konden ik doen. ze wonnen niks van. 30.000 papel. Ja, alleen maar omheen je. Alleen een omhangje. Dus voor die verdage weer er dus net zo vallen. En daar hadden ze dus vanuit de gemeente, de provincie, het land, geen omtekening jong van, daar wat mij niet mee. Ja, hij is ook wel in. Dus er is een commissie in het leven op die zorgen voor die verdage, voor boeken, een oproep in kranten plaatsen, zorgen kranten bewaren en opsturen, zodat er kranten lezen werken. Er is in Rees is een soort timmerschal geweest. Zoals ik zei, van, er is voor de benen weer de schuilen, er weer een naaikrasje, zou ik maar zeggen. Voor de vrouwen die hier nou in. Er is wel wat aandacht aan besteed. Militairen die mochten niet weer waarom. Waarom net? Ja, omdat Nederland neutraal wie. Dus er oké. weer afspraken maken met de belligerenten steeds, met de oorlogvoerende landen. Van alles wat je binnenkomt, met je bleeuwen. Ja, wat het weer om te voorkomen dat zij weer onder strijd deelnemers worden. Dus daarom waren ze geïnterneerd. En er waren dus net alleen Belgen geïnterneerd in Nederland, maar ook Frans. ja, heel veel Fransen, maar Engelsen. Duitsers, Duitsers en heel soort Engelsen, zelfs een paar Amerikanen. Maar wij in de Belgen. Hoe kwam die eigenlijk in eigen land weer waarom? Nog niet zo lang geleden had er op de Belgische televisie een serie geweest. En dat het inderdaad, na de oorlog daar is het één grote ellende. Dus het is verschrikkelijk vulgairmoord, corruptie, bedelarij. Dus, maar ze hebben mij z'n allen wel bezocht om er weer wat van te mij te zien. En dat kun je lezen in het prachtige boek van Oorlog en Terpentijn. Hoe vreselijk volle moeite ze dingen hebben om daarna weer bij de wal op te klauteren. Nederland weer dan wel neutraal, maar moest toch zwak wezen op oorlog. Mobilisatie van zo'n 400.000 man. Gans Friese jongens die zetten naar Limburg of Brabant. Die moesten van huis en die hadden dan maar heel weinig inkomsten. En wat achterbleun hing het niet zo best. Dat klopt. Bij mij in de familie heb ik altijd nog wat vraag van om Konders, een broer van mijn paken, die het mobiliseerd geweest is. En als klap op de vuurpijl nog van de hinder en wij van Wilhelmina Ron het op het Malieveld in 1918 bij de revolutie van Troelstra. Maar daar heb ik niks meer van waarom vind ik in helaas geen foto's zelf geschreven berichten. Maar dan ben je weer lezen. Waarom rond die van Wilhelmina? Ja, er was een soort van sympathie, steunbetuiging van het Koningshuis. Dus er waren een hoop. Kreeg we een hoest door de militairen van wat Wietkees landweer of. Nou, landweer en militie. Ja, en militie. En die waren erop om daar Wilhelmina te beschermen en een beetje georchestreerd. Waren de hindes van de Koetswij Helle. Maar uiteindelijk ben er toen een heel soort militairen uit, met name Friesland en Limburg, die ben naar Den Haag gezet om daar te zwaarden dat het Koningshuis wel op de troon bleef. Dus vooral Friesen en Limburgers met dat west. En uit Friesland vooral mensen van gereformeerde afkomst. Dat we karakters in deze tijd we al lang behoorlijk bezuinigen op defensie. Dus op het moment dat de oorlog uitbreekt, ja. Mensen ze waren oproepen, maar weer nauwelijks uitrusting om ze van het nodige te voorzien. Maar ze waren vooral naar Brabant en Limburg gestuurd. Maar Omke Anders had 4 jaar lang net gelukkig geweest. Ik denk het niet. Nee, hij is letterlijk nooit trouwd. Dus,
er ben ik een soort Friese militairen in die mobilisatieperiode omkwam. Ja. Door ziekte of door ongelukken. Of, er is nog een mijne, bijvoorbeeld een mijnenveger boven Skilre. Die is vergeen met zien mensen die daarbij rekken. Alleen nog, zeg maar, de risico's die weer natuurlijk volle lietser als hun collega's uit België, Frankrijk, Engeland en Duitsland. Dus het weer net alleen nog maar kommer en kwel. Maar de omstandigheden die weer echt net bepaald geweldig is. De manier waarop de meesten opvangen binnen. Er zijn hele wisselende verhalen hoor. Die ene die met name de meesten niet op platteland zitten. Ja, die had over het algemeen wel redelijk. Maar ze ben ik opvangen in Tilburg bijvoorbeeld in fabrieken waar de ratten gewoon tussen de sliepzekken rondrennen. En in de Hollandse waterlinie in bepaalde forten. Ja, daar werd net bepaald zo'n leefomstandigheden. Dat moet je proberen een beetje in de tijd te plaatsen. Hè. Ze kwamen hier bij van het platteland, wisten van niks eigenlijk. En komen in een volstrekt vreemde omgeving te landen. En toch wel in hele andere situaties dan thuis. Die inkomen wordt beter rijden als Noor. Dat denk ik wel, ja. Maar wat mij altijd wel verbaasd had, is het feit dat ondanks het... Ja, er ben dus een heel soort zeg maar, omkwam. Er is een heel soort ellende van West. Terwijl dat in uw collectieve beleving volkomen verdwenen is. Ik bedoel, van de Tweede Wereldoorlog weten we correct van iedereen wat er met hem gebeurd is. Nou, dat is vanuit de Eerste Wereldoorlog is dat helemaal geen thema. Dat verbaast mij. We werden net eens water, bij wijze van spreken, uit Friesland al hier storm binnen als direct of indirect gevolg van die mobilisatie. Geen idee. De meesten van die namen die zo'n misschien nog te krijgen wijzen bij het aloude boom van mobilisatieslachtoffers zat dat iets bestier. Pieter de Boer van Drachten, hij zou na die wraadkrieg onverder worden van de talloze zieken en handicapten zat hij uit de mobilisatie komen. Zelfs wie hij een mobilisatieslachtoffer. Pas na een jarenlange strijd met het regeer kregen zijn bond van mobilisatieslachtoffers de zaak en kleer. Maar de ambtelijke strijd wie zuur zwitter als een oorlog. Dat je lezen wat voor verzet als hij gewoon had vanuit het departement. Ja, dat is echt fascinerend om te lezen. Wat zou je zeggen? Hij hier het lef. Hij hier het lef. Ja. Ja. De mensen zien mij als een vervelende vent, omdat ik maar telkens weer op het recht wijs en dat hier onrecht wordt gepleegd. Maar dat neemt niet weg. Ik kan dit gewoon niet over me heen laten gaan. Iedereen moet weten, iedereen, dat hier groot onrecht is geschied. En dat moet hersteld worden. Daar gaat het hier om. Dat is onze strijd. Daar hebben we nu al 53 jaar voor gevochten. Pieter de Boer was bijna in 1894 in Drachten. En dus waar hij in 1915 oproepen voor de mobilisatie. Ik ben ingelijfd in de kazerne 3 in Amersfoort. En wij kwamen daar op een soldatenkamer te liggen, waarvan de deur uitmondde op een koude, tochtige gang. We kwamen op stroozakken te liggen, mannetje aan mannetje. 36 man op een kamer. En er waren nog 3 zulke kamers achter. Dat er moesten altijd zo'n 144 man moesten daar dagelijks verschillende malen door die deur. En toen lag ik schuin tegenover die deur, zodat de koude lucht uit die gang op mij neerviel. En ja, ik ben daar bekleumd. We hadden 3 dekentjes eerst, ook nog afgeleefde dekentjes. 14 dagen later werd er ons een deken afgenomen. 4 weken later werd ons weer een deken afgenomen. Toen lagen we nog onder 1 deken. Dat we verrekten van de kou. Ik had ook geen uniform gekregen, want men had geen uniform voor mij. Zoals wij daar hebben gelegen, dat was verschrikkelijk. Pieter de Boer die zocht recht voor hemzelf, vertaald in Jild bijgelijks. Maar het wie niet genoeg. Al deze incidentele acties hadden toch niet het beoogde resultaat. Met enkele anderen richtte Pieter de Boer daarom in 1925 de Bond van Mobilisatieslachtoffers op. Een bond die pas koninklijke goedkeuring verkreeg toen de naam werd veranderd in Bond voor Mobilisatie-Invaliden en hun nabestaanden.
Slachtoffers waren de vele leden echter wel degelijk. En de bond begon onder leiding van haar voorzitter De Boer haar jarenlange strijd voor hun recht op pensioen. En er weer meer. Dan raakte ik in de kampen in het ziekenhuis, in het hospitaal. Vandaar werd het erger, infectie, en hebben ze me gestuurd naar Utrecht. Springweg, oude hospitaal, boven in Hanebalken, in 76 of zo geloof ik nog. En daar lang je wat in Zouder, zonder verpleging, of het een of het ander was tenminste niet veel verpleging, de zalen wel, maar in het ziekenhuis daarboven niet. Kwam enkel de zuster en mijn broeder bij je zien. En daar heb ik verder infectie gekregen. Heb ik zwaar ziek gelegen. Werd ik alle tijd bestraald. En kreeg ik een pleuris. Toen ben ik naar Amsterdam gegaan en voor de keuring. En in de keuring ben ik afgekeurd. En toen ik was afgekeurd, toen moest ik een brief tekenen dat ik het buiten de dienst heb gekregen. Ik heb het ook gedaan, want ik denk, dan kan ik naar huis. Maar die Breuker die stapte mij Pieter de Boer toch vol in het bestuur van de Stichting Nationale Bond van Mobilisatieslachtoffers. Het zou ik wel eens na de Tweede Wereldoorlog worden voordat het succes kwam. Het weer 1947 en Pieter de Boer schreeuw koningin Wilhelmina een briefje. Toen heb ik haar geschreven om een onderhoud. Een paar weken later kreeg ik een schrijven. Ze had het te druk, ze kon me niet ontvangen, maar ik zou maar kort haar omschrijven wat ik van plan was met haar te bespreken. Dat heb ik gedaan. Weer een paar weken later kreeg ik van minister VV een brief waarin hij mij mededeelde dat hij een opdracht voor de koningin een wet zou maken ten behoeve van de mobilisatieslachtoffers. Daarna werkte hij in zijn actiehuis aan de Drakster Toerstritten. Het was een kwestie van de pensioen van zo volle mogelijk mobilisatieslachtoffers binnenkrijgen. En hij werkte net alleen nog. Achter zijn huis, wat hij dus zelf ooit nog ontworpen had als architect, daar hier zijn kantoor. En daar weer het kantoor van Bond en Stichting. Met alle, de Bond van Mobilisatie en Verlieten Hack Noord en de Stichting de Nederlandse Soldaat. En die waren toen nog actief. Hoewel de Bond toen nog officieel wel opheven weer, maar daar weer dus het archief en daar werk ik dus in die tijd. Jelle Jengsma van Frieske Pjelden die werken van 1970, toen we er 16 jaar, en 1974 bij de Boer. Hier is een QNOP-systeem weer. Op het moment dat er een veilige pensioentoekenning weer, dan betalen de donateurs en de leden van Bond en Stichting, die betalen dus een eigen bijdrage. Ja. Dat die dus gebaseerd op hun pensioen en dat wie in feite de hoofdinkomsten van Bond en Stichting. Ja. Dus eigenlijk zie je dat het carillon daarvan betaald is. Ja, dat zou kennen, ja. Maar ik ga net precies inzicht in het kapitaal wat ervoor reserveerd wordt. Pieter de Boer, behaal jet lef, een troszetter. Nog wat meer? Die verschillende emotioneel, maar wie vulkaan van man, ik enorm uitbarsten, zeg maar. Hè. Ja, ik heb 4 jaar daar werken, alleen met hem dus. Hè. En een 60-jarige en 80-jarige, dat... Ontzag? Hien je ontzag? Ja, zeker. Zeker, ja. Wie een verneemd man, ja. zeg maar zeggen. Ja, nou ja, hij was natuurlijk wel op zijn retour, hè, want hij voerde de rechtsstrijd in feite als het, terwijl de rechtsstrijd in feite dus al voerd weer. Dus, Heel gewoon. En ja, wij vonden dat een reusachtige man natuurlijk. Hoe denkt u dat de autoriteiten over hem dachten? Nou, niet heel best. Hoe kwam dat? Ja, omdat hij er wel lastig viel natuurlijk. Ja, lastig viel, maar toch er veel werk van maakte.
En dat hij niet zomaar ermee ophield, dat hij altijd doorwerkte. En daar hebben we veel last van gehad. Pieter de Boer en de Boer Roffel. Enkel, de boer wil al het werk symboliseren. Hij liet een carillon van 49 klokken jitten. Oud-minister Jaap Boersma kwam het iepen. Het stier eerst in zijn tuin, maar Er moet nog een toren onder van 50 of 60 meter hoog als kan. Dan klinkt het de klokken over heel Drachten. dat was dus niet. Er is heel wat omprutst met de klokken en uiteindelijk kwamen ze weer in Heilige Lee te landen. Dit is het carillon van Pieter de Boer en meteen onze trots. Maar waarom jullie trots? Nou, het is toch een uniek carillon. Ten eerste zijn al die klokken hier gegoten. In de jaren 60. En het is maar één monument ter herinnering aan de mobilisatie 1418. Dus waar Pieter de Boer daarmee te maken heeft. Wat kostte nou zo'n carillon? Toen? 65? Geen idee. Ongeveer. Durven geen gok op. Nee, ik heb geen idee. Geen enkel idee. En hier hebben we dan Pieter zelf. Oké. Zijn vrouw staat aan de andere kant op die klok. Ik kijk de andere kant op. Ja. Ik denk niet dat ze boos op elkaar zijn hoor. Maar dat paste blijkbaar de Gieter beter. Ja. Maar dan zie je dat Ja. Pieter de Boer in 1895 is geboren. Ja. En zijn broer, mevrouw, dus mevrouw Roffel, in 96. Ja, 96. Ja. Ja. Hij vond zichzelf dus nog wel belangrijk dat hij zich op de ene grootste klok neerzette. Maar het was toch ook de man van die club. Zo even noemen mag club, het is een beetje van de bond. Ja. Hij heeft erop gezet, heeft er enorm voor geklokt. Het was gewoon zijn levenswerk. En goed, hij was dan wel architect, maar dit was zijn werk. Ja. Er is nog nooit een koning of een koningin die zich heeft laten bijeren. U heeft daarnaast, meneer de Boer, heeft u een beeltenis van uw vrouw en van uzelf. Is dat niet een beetje gek dat je van jezelf een bronzen beeld... Dat heb ik zelf niet gedaan. Dat is mij aangeboden door de leden van de organisatie. Buiten mij om is dat aan de carillioncommissie in Drachten opgedragen. En wat voelt u nu als u zo voor uw eigen beeltenis staat? Nou, ik ben bij het gieten geweest van die klok. En ik moet u zeggen, het was een wonderlijk gevoel. Maar ik vond het toch ook niet onaardig, want ik heb heel wat beleefd in mijn 50 jaar ombudstijd. Ik ben ombudsman al 50 jaar. Deze heeft dus bij Pieter de Boer op zijn eigen woning gemonteerd geweest. De bedoeling was wel erg aan de andere, maar een andere plek kon hij het niet vinden. En niemand wou die plaketten blijkbaar op de muur hebben, dus het is bij hemzelf gebeurd. Ondenken onder de strijders van de rechten van de slachtoffers van het ziensplicht uit de jaren 1914, 1920 en later. Eigenlijk zijn jullie ook het gedenkteken voor de Nationale Bond van Mobilisatie. Nou, op het moment eigenlijk wel, ja. Maakt het veel lawaai? Wij vinden van niet. Ja, maar jullie vinden een carillon ook mooi. Ja, we zijn een beetje...
zo over Heilige Lee? Dit klinkt elk uur over Heilige Lee. Nederland had net een plak waar een soort van nationaal monument is van de Nederlandse slachtoffers van de Eerste Wereldoorlog. Dat hebben we net. Nee. Maar ben je in Heilige Lee, hè? Ja, ik ben er West. Ja. Ja, ik net. Dus dat is net een specifiek punt van je. Nou ja, ik ben er om die reden heen gegaan, vanwege Pieter de Boer. En omdat het een enorm nieuwsgierig verhaal is hoe dat Karel Jan en alle verwikkelingen die hij daarmee hoorn had. Aan de andere kant moet je stellen dat er nauwelijks een mens komt. Dus het is net zo dat er nog massaal mensen naar Heilige Lee komen om het vanwege het monument van Pieter de Boer. Oh ja, we hadden een vraagje aan die nieuwsgierige man. Krijg ik nog eens een boek over die Eerste Wereldoorlog en de Friezen? Ja, we zullen naar de Nou, misschien. Ja, we spelen met de gedachte om ooit nog eens een boek. Kees heeft al een titel betocht, dus we zijn druk bezig met het verzamelen van verhalen. Wat is die titel? Ja, dat kan ik nog vanzelf net vertellen. Nee, maar wat wij op dit stuit doen, dat is allerlei liedse verhalen uit die tijd, die een relatie gaan met Friesland, die hier bad binnen, of personen die hier vandaan komen, om dat onder het stof vandaan te halen. Nou, dat had al een flink aantal prachtige verhalen, tenminste wij vinden het prachtige verhalen opleverd, variërend van een gestrande onderzeeboot bij Schiermonnikoog tot een gedeserteerde Duitse militair die zijn liefde vindt in Samar. Nou, dat ben al je verdwenen. Zeppelins boven Vlieland, op een schilderij van Betsy Berg in het museum. Nou, dat ben onbekende verhalen en die bezieken wij dan onder het stof vandaan te halen en te plaatsen in de context van de gebeurtenissen. Nou, en of al die verhalen een keer met z'n allen leiden tot een publicabel boek, dat weten we net. Maar alleen nog het speuren naar dit soort dingen, dat is al heel leuk. En zo komt ook Pieter de Boer weer boven wetter om het samen te zitten.